Welkom allemaal. Cor, geloof ik, hè? Ja, oké, check. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Wij zullen inderdaad wat presenteren over de uitkomsten van het onderzoek dat we met de Landelijke Centenfaculteit hebben gedaan naar hoe studenten graag voorgelegd willen worden. Ik zal eerst even kort beginnen met mezelf voorstellen. Ik ben Jeroen van Geffen. Ik ben 25 en ik zal aankomend jaar secretaris worden bij de Landelijke Studentenvakbond. En daarbij ook verantwoordelijk voor de portefeuille onder andere studiekeuze. Dus vandaar dat dit ook in mijn straatje valt. En om dat te illustreren wil ik eigenlijk beginnen met mijn eigen verhaal. Hoe ben ik eigenlijk tot mijn studie gekomen? Ik ben 2 maanden geleden inmiddels alweer. De tijd vliegt, dat kennen we allemaal. En 2 maanden geleden ben ik afgestudeerd in de Master Philosophy of Science, Technology and Society aan de Universiteit Twente. Mijn bachelor was eigenlijk werktuigbouwkunde, wat een hele andere tak van sport is. Filosofie en een hele technische opleiding. En gedurende het proces waarin ik aan het oriënteren was na mijn bachelor van dit is leuk, maar ik wil wat meer, ik wil wat anders, kon ik niet altijd de juiste informatie vinden. Ik heb dan ook een raar proces gehad. Ik stond inmiddels ingeschreven voor een of andere master die ik dacht van dat wil ik eigenlijk niet, maar daar werd ik voor geadviseerd, dus laat ik het gewoon proberen. En heel toevallig kwam ik op 28 augustus, was het volgens mij echt vlak voordat het academisch jaar begon, kwam ik achter deze master, de kleine filosofie master aan onze universiteit. En toen ben ik daar vol passie voor gegaan en gelukkig met goed resultaat. Maar dat is een pad wat denk ik gestroomlijnd kan worden. En ik denk dat Lina en ik het daar ook over gaan hebben vandaag. En met mij zal Lina de presentatie geven en die kan zichzelf denk ik best voorstellen. Ja, doet hij het? Ja. Mijn naam is Lina van Heertum. Ik ben medewerker bij de Landelijke Studentenvakbond. Ik ben 23 jaar. Ik zit ook nog in de facultaire studentenraad van de faculteit Maatschappij en Gedragswetenschappen aan de Universiteit van Amsterdam. En ik heb een bachelor filosofie gedaan en ben daarna overgestapt naar politicologie, omdat ook bij mij het geval was dat eigenlijk filosofie niet zo goed bij mij bleek te passen. Nu heb ik zelf ook, ik ben 6 jaar geleden begonnen met studeren en eigenlijk heb ik mezelf helemaal niet goed voorgelicht. Dus ik ben denk ik een goed voorbeeld waarom goede voorlichting over de studiekeuze van belang is voor studenten, want ik kwam er na 4 jaar achter dat filosofie eigenlijk toch niet zo goed bij mij past. En dat ik een andere richting op wilde. En toen waren de mogelijkheden om te switchen eigenlijk heel erg beperkt. Nou heb ik gelukkig wel iets gevonden wat wel bij me past. Maar ja, dat is jammer als je daar na 4 jaar pas achter komt. Ja, dus hier gaan we het vandaag over hebben, over het onderzoek naar wat goede voorlichting is. Wat misschien nog goed is om te vermelden, we hebben daar nu fotomakend Josephine ook nog even aanwezig. Josephine is nu bestuurder en die weet ook heel veel meer van de achtergrond van het onderzoek. We nodigen jullie ook uit om vragen te stellen en doe dat vooral ook tussendoor. Als jullie vragen hebben, schroom niet en we zullen jullie zo goed mogelijk proberen te voorzien in een antwoord. Goed, de Landelijke Studentenvakbond. Ik heb het al even kort genoemd, jullie zullen het ongetwijfeld ook allemaal van gehoord hebben. De belangenbehartiger in studeren Nederland en daarmee dus ook onder andere bezig met goede voorlichting voor studenten. En het onderzoek wat we gedaan hebben heet dan ook goede voorlichting, betere keuze, beste match. De resultaten zijn nog niet zwart op wit verkrijgbaar. In de zomer wordt het gepubliceerd, dus we zullen hier echt de eerste resultaten gaan presenteren aan jullie. Mochten jullie echt geïnteresseerd zijn in het volledige rapport, laat dan vooral even je gegevens bij ons achter, dan kunnen we dat in de zomer kunnen we jullie daarin voorzien. Alright. We hebben vaker dit soort onderzoekjes gedaan, dus het is niet de eerste keer dat we ons bezighouden met onderzoek naar voorlichting, studievoorlichting. Zo hebben we de afgelopen 5 jaar deze onderzoek gedaan. Dit zijn de titels overigens, dit zijn niet de uitkomsten. Wat we de laatste jaren vooral hebben gewisseld is dat we meer op de digitale tour zijn gegaan. We zijn niet meer zoveel bezig met folders, maar veel meer met wat betekende websites voor studenten. En vorig jaar specifiek, 2015, 2016, hoe vaak moeten mensen klikken om tot de gewenste informatie te komen. Dus we hebben hier al een vrij lange geschiedenis in deze voorlichtingsonderzoeken. Ja, en waarom we daar eigenlijk onderzoek naar zijn genoemd is omdat we dus inzien dat het belang van een goede studiekeuze heel hoog is. En dat heeft te maken met deze factoren, want als een student een goede keuze maakt, zal hij een betere motivatie hebben tijdens de duur van de studie. Vanwege die betere motivatie zal hij waarschijnlijk succesvoller zijn in het behalen van de studiepunten en dergelijke. Daardoor zal die ook korter aan het studeren zijn, wat meer rendement oplevert en wat uiteindelijk ook voor een lagere studieschuld zal zorgen voor de student. Dus het is voor zowel de instelling als de student echt van belang dat de student zo snel mogelijk op de goede plek terechtkomt. En
wat daar dus voor nodig is, is hele goede voorlichting en aanmoedigen dat studenten zich laten voorlichten, ook over de mogelijkheden die er zijn. Even kijken. Ja, ik had het net al over de noodzaak van goede voorlichting, want de studiekeuze wordt over het algemeen door studenten gebaseerd op de voorlichting die aanwezig is op bijvoorbeeld de website van instellingen. De studiekeuzeoriëntatie leidt uiteraard tot inzicht in wat voor opleiding er aan bod, welke opleidingen er zijn en wat, wat je interessant vindt. En een goede studiekeuzeoriëntatie, waarbij je dus heel goed begrijpt wat je te wachten staat. Dan weet je dus ook wat voor eigenschappen er nodig zijn om die studie goed te kunnen voorlichten. Of dat goed bij je past. Welke vaardigheden je zou opdoen. En uiteindelijk, als het keuzeproces goed begeleid wordt, is de kans het grootst dat er een goede match is tussen de student en de opleiding. Dat spreekt natuurlijk voor zich. En ik wil nogmaals het belang benadrukken van, ik ben ooit, toen ik in de zesde zat, dacht ik ga een tussenjaar nemen. Toen was het juni en toen dacht ik, ik wil eigenlijk toch studeren. Wat ga ik nou doen? Nou, wat vind ik leuk? Wat ken ik nog niet zo goed? Ik ga filosofie doen, want ik heb De Wereld van Sophie gelezen. Dat was letterlijk mijn motivatie om filosofie te gaan doen. Uiteindelijk is het me best goed gevallen en ik heb er veel van geleerd, maar het is gewoon niet wat ik wil in het leven. Ik ben uiteindelijk daar na 4 jaar achtergekomen door ook extracurriculaire activiteiten te doen, dat ik veel meer gericht ben op de praktijk. Dan moet je niet bij filosofie zijn, denk ik. Dus met terugwerkende kracht had ik het heel fijn gevonden als alle dingen om mij heen mij meer gestuurd hadden richting een goede voorlichting en mij hadden aangemoedigd om wel naar open dagen te gaan en mezelf voor te lichten en ook op andere plekken te kijken, meneer. Ja. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Ik denk dat er zeker ook een verantwoordelijkheid bij de student zelf ligt. Maar als ik bijvoorbeeld denk, ik zal even bij mezelf beginnen. Ik heb echt alleen maar gegoogeld filosofie UvA. Gekeken wat dat inhield. En toen dacht ik, klinkt leuk, logica. Ben ik wel benieuwd naar, dat ga ik gewoon doen. Ik ben niet naar open dagen geweest. Ik heb geen meeloopdagen gedaan. Ik heb geen filosofiestudenten gesproken daarover. Ik heb mezelf gewoon in het diepe geworpen en ik wilde naar de Universiteit van Amsterdam omdat mijn broer en zus daar ook studeerden. Dat zijn alle motivaties geweest die er zijn, maar ik denk dat vooral mijn middelbare school ook beter zijn best had kunnen doen om mij daarin voor te lichten. In hoeverre dat natuurlijk de verantwoordelijkheid is van de UvA, dat weet ik niet. Maar dan de informatie van de opleiding was goed, want dat sprak mij aan en daardoor heb ik er ook voor gekozen en heb ik er verder ook niet meer echt bij stilgestaan. Dus het is, bij mij is het gewoon eigenlijk heel raar gegaan. Ik denk een aanvulling daarop. Sorry, dan komen we even. Ja. Nee, klopt. De vraag is, gaat over dat de 62 dagen van tevoren zijn er natuurlijk geen open dagen meer. Dus in hoeverre kan je dan nog die verantwoordelijkheid ook als student dan nog nemen, als ik het goed begrijp? Doet hij het, ja. Dacht ik opeens van, ze komen niet naar open dagen. Dus hebben ze niet goed voorgelegd. Nee, het punt is, je open dagen zijn er niet meer. Ze kunnen zich niet meer goed voorlichten. Dus kijken ze alleen naar brochures. Brochures zijn geschreven voor 18-jarige VWO-scholieren. En niet voor switchers en niet voor hbo'ers. Dus herkennen ze zich niet in het materiaal. Begrijpen ze niet waarvoor ze kiezen. Dus we zitten in een soort cirkel, als VU, in deze draai. We moeten ons materiaal gaan differentiëren. Als iemand vlak voor de studie kijkt naar het materiaal, moet het eigenlijk anders zijn dan wanneer iemand half jaar van tevoren kijkt. Ja. Dat is mijn stelling. Maar goed, dit is jullie lezing, ik ga even teruggeven.
Ik ben het er helemaal mee eens. Ik denk dat we ook straks na aanleiding van het onderzoek we daar wat dieper op in kunnen gaan. Want dan kunnen we ook specifiek kijken op welke thema's moeten dan gedifferentieerd worden. En waar moet waar maatwerk nodig zijn. Een heel kleine aanvulling op het antwoord richting jou, mag ik dan nu zeggen, geloof ik. Ach, gelukkig. Is dat, natuurlijk is er gedeelde verantwoordelijkheid. Alleen beide mensen, zowel de student als de instelling, hebben een enorme baat bij een goede studiekeuze. Dus in dat opzicht is het nooit een weg die af is. Dus je moet denk ik zowel als instelling als student altijd aan de weg blijven timmeren. En we proberen nu vooral ook richting instellingen aan te geven, nou, dit zijn de opties waar het nog beter kan. En natuurlijk heeft de student daarin ook verantwoordelijkheid. Maar ik denk dat het twee verschillende werelden zijn, die allebei aangepakt moeten worden. Ja, ik, als ik ook nog wat mag aanvullen, ik denk dat het gewoon heel belangrijk is om wel de studenten of de aspirantstudenten op te zoeken in, en ze daarin voor te lichten. Omdat ja, iemand zoals ik, en ik denk dat er best wel veel mensen met mij zijn die gewoon maar wat doen. En nou, dan kom je er na een tijdje achter van dit is niet de goede keuze. En dat is echt een heel duur grapje geworden. Ik ben nu 7 jaar aan het studeren. Ik heb een gigantische studieschuld. Dat vind ik niet erg, want ik heb er heel veel voor teruggekregen. Maar als ik meteen politicologie had kunnen doen, dan was ik nu al jaren afgestudeerd, waarschijnlijk. En al helemaal nu natuurlijk het leenstelsel is ingevoerd, wordt studeren duurder, een tweede studie doen is heel erg duur. Dus het is niet zo makkelijk om zomaar te switchen. Dus moet je dat keuzemoment moet echt goed op tijd plaatsvinden en zorgen dat die match inderdaad goed lukt. Alright, dan gaan we denk ik door naar deze, de bronnen van, ja, die hebben we eigenlijk ook al kort even behandeld misschien nog. Ja, dit zijn eigenlijk de bronnen die gebruikt zijn voor het onderzoek. We hebben gekeken naar de opleidingspagina's van ja, opleidingen. Open dagen, meeloopdagen en de studiekeuze check activiteiten. Ja, uit het onderzoek blijkt dat de opleidingspagina's de eerste bron van informatie zijn voor studiekeuze. Nou, in mijn geval de enige bron van informatie. En omdat dit vaak de eerste pagina is waar studenten kijken, en dus ze gaan niet zomaar naar de website van de algemene website van een universiteit, maar gaan heel concreet naar opleidingen kijken. Dus eigenlijk is het belangrijk dat de pagina's van de opleidingen heel duidelijk zijn in wat je te wachten staat, wat je allemaal moet doen om een goede keuze te maken. Dus omdat dit het eerste punt is waar mensen zich laten voorlichten, moet dit ook een hele heldere bron van informatie zijn. Right. Ja, dit is wat meer over het onderzoek zelf. Hoe hebben we het nu echt aangepakt om dan eens op die opleidingspagina's te focussen? Wat we hebben gedaan is, we hebben in zowel WO als in het HBO hebben we, 3 verschillende opleidingen gepakt. En dat zijn meestal de grotere opleidingen in de hoop dat die op zoveel mogelijk instellingen worden gegeven. Zodat we die kunnen vergelijken met elkaar. En daarmee proberen we een aantal indicatoren te destilleren die we ook in de algemene zin terug kunnen geven. Want dit zien we bij deze opleidingen in deze instellingen. En misschien geldt dit ook wel voor alle opleidingen. Nou ja, aan de WO-instellingen waren dit psychologie, wijsbegeerte en biomedische wetenschappen. En aan HBO-instellingen waren dit de lerarenopleiding basisonderwijs, commerciële economie en informatica. Daarnaast hebben we een aantal indicatoren benoemd. En dit zijn de indicatoren die we ook in gesprekken met studenten hebben ontwikkeld. Wat vinden jullie nu belangrijk in studentenvoorlichting? En deze gebruiken we al een aantal jaren in eerdere onderzoeken waar ik het ook al kort even over heb gehad. En dat zijn, die zijn onder te brengen binnen 10 thema's. En die staan hier. Dus nou ja, ik denk dat ze redelijk voor zich spreken. Maar zaken zoals studielasten, verwachte inzet en kennis van studenten. Ook de arbeidsmarkt. Wat zijn je kansen op de arbeidsmarkt? Omvang van de studie, rendement, onderwijs, onderwijsomgeving. Dus in wat voor omgeving kom ik terecht? Instroom, doorstroom, internationalisering, de stad, studie en cijfers. Daar gaan we het zo meteen nog iets uitgebreider over hebben, maar ik ben even benieuwd, wie kent studie en cijfers? Dat is misschien wel handig. Ik zie een enkele hand. Oké, dan ga ik dit voor zo meteen onthouden. Als we zo meteen dieper op ingaan, zal ik even kort toelichten wat studie en cijfers is. Studeren met een functiebeperking. Ik denk dat dat op dit moment wel een van de hot topics is in onderwijs Nederland. En de laatste die is nieuw dit jaar en dat gaat specifiek over de studiekeuzeactiviteiten. En dat is iets natuurlijk wat met de nieuwe regeling omtrent studiekeuzecheck relevant is geworden. Dus daar hebben we dit onderzoek van dit jaar specifiek ook opgericht. En hoe hebben we dit onderzocht? Nee, laat ik eerst even deze pakken. We hebben per thema hebben we weer sub-indicatoren benoemd. En dan kan je bijvoorbeeld denken aan nou ja, onder het eerste thema wat ik zojuist noemde, studielast, verwachte inzet. Dingen zoals contacturen, zelfstudie. Wat zijn de basiseisen van je karakter en je competenties die je nodig hebt om een opleiding binnen te komen? Nou, en inhoudelijke kennis, extra studiekosten eventueel. Dat zijn sub-indicatoren die studenten hebben aangegeven bij dit eerste thema.
En hoe hebben we dit nou onderzocht? We hebben gewoon eigenlijk de opleidingspagina's bekeken. En we hebben die scores gegeven. En dat is eigenlijk heel simpel. Als er iets over genoemd werd, een heldere uitleg werd gegeven, kregen ze daar een cijfer voor, een 1. En anders niet. Dan scoren ze daar te laag op. En zo hebben we eigenlijk het onderzoek opgebouwd. Zo zijn we per opleidingspagina gaan kijken van, noemen ze hier iets over? Is dit duidelijk? Begrijpen studenten dit? Dat is hoe we het hebben opgebouwd. En dan komen de volgende belangrijkste resultaten uit. Ja, dit zijn de scores op de belangrijke indicatoren. Zoals Jeroen net al zei, betekent die 80% dat in 80% van de voorlichtingsgevallen er iets wordt gezegd over beroepsperspectief. Nou, kans op een baan 97%, de grootte van de studie 27%, et cetera, et cetera. Ja, dus je ziet dat op een aantal aspecten er nog best wel laag wordt gescoord. Dat zijn de getalletjes in het rood. En daar willen we het ook wat uitgebreider over hebben vandaag. Hoe wij daarover denken. Gaan we naar de eerste aanbeveling. Dat is de grootte van de studie. En wat opvalt is dat bij veel voorlichting er wel wordt gesproken over het aantal eerstejaars. Dat zich aanmeldt en in welk cohort je dus terechtkomt. Maar dat er eigenlijk niks wordt gezegd over de gemiddelde grootte van de opleiding. En het kan bijvoorbeeld zomaar voorkomen dat je in je eerste jaar met 35 man zit, maar dat in het tweede jaar er schakelstudenten bij komen en je opeens met 200 mensen in een zaal zit. Het is fijn om dat van tevoren te weten, dus wij pleiten ook voor een gemiddelde grootte van over de hele studieduur, zodat je weet wat je te wachten staat. Is het kleinschalig en is er dus veel ruimte voor individuele begeleiding of is het juist grootschaliger? Omdat er gewoon heel veel interesse voor is, dat kan natuurlijk ook. En wij vinden het van belang dat het wel wordt meegenomen in de voorlichting, zodat je daar rekening mee kan houden in je keuze. De tweede aanbeveling is over de medezeggenschap. Jullie konden net zien dat over het puntje medezeggenschap slechts 7%, in 7% van de gevallen wordt dat genoemd. En ook dit vinden we heel belangrijk dat daar wel goede voorlichting over bestaat. Want op het moment dat je gaat studeren en voor een studie kiest, dan wil je ook dat je meteen weet dat er een vertegenwoordiger is voor jou die jouw belangen behartigt in het onderwijs. En dat je daar ook terecht kan. En dat je niet pas na 3 jaar erachter komt van, oh, er is ook een studentenraad die wat voor mij kan betekenen. Ik kom zo bij u. Daarbij vinden we het ook belangrijk om dit goed voor te lichten, omdat je dan van tevoren ook al kan voorbereiden op de eventuele extracurriculaire activiteiten die je allemaal kunt doen aan de studie. En wij denken dat bijvoorbeeld een medezeggenschapsjaar heel erg bijdraagt aan de ontwikkeling van een student in de praktijk en een combinatie van de theorie en het werkveld. Want bijvoorbeeld in mijn studie bestuur en beleid is het echt zoveel geleerd van een jaar in de medezeggenschap zitten, omdat je alles wat je in theorie leert in de praktijk terug ziet komen. Daarbij geeft bestuurlijke ervaring natuurlijk ook betere kansen op de arbeidsmarkt. Alleen een diploma en verder niks erbij gedaan, dan zijn je kansen niet zo groot. En daarbij is de medezeggenschap natuurlijk heel erg belangrijk, gewoon voor het gezond functioneren van een organisatie en waarin alle belangen goed worden meegenomen. Mevrouw had een vraag. Ja. Ja? Bedroevend. Is dat nou een cirkel dat zichzelf in stand houdt? Want aan de ene kant is het heel belangrijk, maar aan de andere kant, als er gelegenheid is, dan wordt er toch beperkt gestemd. Hoe zien jullie dat? Ja, daar kan ik wel wat over zeggen. Ik ben zelf nu voorzitter van de facultaire studentenraad aan de faculteit Maatschappij en Gedragswetenschappen. En we hadden ook een paar weken geleden verkiezingen en het deed me echt pijn in het hart dat mijn faculteit het laagste opkomst had van de hele universiteit. Want dat zou je echt niet denken bij de faculteit Maatschappij en Gedragswetenschappen, die juist veel ook met beleidsvraagstukken bezig zijn. En waar komt dat nou door, die desinteresse? Wij denken ten eerste, is het gewoon niet goed genoeg zichtbaar binnen de organisatie dat we bestaan? Studenten weten ons niet te vinden, er zijn beperkte informatiekanalen, dus we hebben gewoon een heel klein bereik. En dat is zo zonde, omdat ik denk dat er
op 8000 studenten moeten er toch wel 12 mensen te vinden zijn die dit willen doen. En die daar hart voor hebben. En ik weet dat ze bestaan, maar ze weten niet dat wij bestaan. En dat is denk ik een heel groot probleem. En daardoor denk ik ook dat als je inderdaad je gaat oriënteren op studie, dat als er dan ook iets over medezeggenschap in wordt gezet, dan word je al je bewust gemaakt van, hé, dit bestaat. En dan kan je daar naar op zoek en ook daarover nadenken van, is dat iets voor mij? En kan dat iets aan mijn eigen ontwikkeling bijdragen? Maar we zien ook inderdaad een afname van interesse. Het wordt steeds moeilijker om kandidaten te vinden die dit willen doen en zich verkiesbaar willen stellen. En per jaar zakken de opkomstpercentages bij de verkiezingen. En ik denk dat wel voor een heel groot deel komt door de onbekendheid van de studentenraad. We hebben ook goede hoop dat de afgelopen week aangenomen wet versterkingsbestuurkracht natuurlijk meer body weer geeft aan medezeggenschapsraden. Waardoor ze niet alleen meer in de picture komen. Wat Lina heel terecht aangeeft is dat er meer duidelijkheid is. Wat kunnen we nu met de medezeggenschapsraden? Maar dat ze dus ook meer verantwoordelijkheden krijgen. En dat genereert waarschijnlijk ook veel meer interesse en dus weer opkomst. Daar zijn we echt van overtuigd. Ja. Alright. Studie en cijfers, waar we het net even kort over hadden. Studie en cijfers. Kent iedereen wel studiekeuze 1, 2, 3? Degene waar via ook NSE wordt afgenomen. Ik denk dat dat bekend is. Studie en cijfers is eigenlijk de studiebijsluiter, zo werd die ook wel eens genoemd. Waarin gewoon een kort overzicht van cijfers over iedere opleiding weergegeven staat. En dat wordt ook door studiekeuze 1, 2, 3 gefaciliteerd. Dat is een kort tabelletje waarin de hele basisgegevens van een opleiding weer staan. En dat kan mensen enorm helpen in een snel overzicht van een bepaalde opleiding. Dat is eigenlijk wat studiecijfers is. En een van onze aanvullingen uit dit onderzoek is ook, maak dit overzichtelijk op je opleidingspagina's. Dit is het eerste punt waar veel studenten komen om te kijken, is die opleiding wat voor mij? En dan is een goed, duidelijk en degelijk overzicht wat op de meeste opleidingspagina's terugkomt, heel helder om te vergelijken. Dus vandaar dat wij dit echt heel belangrijk vinden. En puur alleen een link is niet altijd voldoende. Mensen moeten dan per keer, per opleiding weer opnieuw gaan klikken en zoeken. Terwijl als je het gewoon per pagina daarin verwerkt hebt, de overzicht is en heel veel vergelijkingsmateriaal beschikbaar. Nou, natuurlijk moeten die data die daaruit komen, moet ook correct zijn. Dat spreekt voor zich. Maar die worden vanuit studiekeuze 1, 2, 3 wordt het helemaal gecheckt of dat allemaal klopt. Dus er moeten vooral geen extra weergavefouten in voorkomen. Er is afgelopen jaar wat commotie geweest over de arbeidsmarktcijfers. Misschien kennen jullie die discussie wel. Ik kijk even de zaal in. Maar misschien ook niet. Er was een foutje geweest in de studiecijfers 1, 2, 3. En dat speelde vooral op universiteiten, waarin de arbeidscijfers. Wat is de kans op de arbeidsmarkt voor studenten met een bepaalde opleiding? Daar was een fout gemaakt, of in ieder geval een onduidelijkheid. Dat kwam omdat de definitie van wat is nou een baan op niveau verschilde met wat studenten dachten dat het was. Dus de arbeidskansen werden te hoog weergegeven dan studenten dat voor zich zagen. Dus die dachten, van, nou, als we 70% kans hebben baan, dat is heel mooi, maar bleek voor een baan op niveau misschien veel lager te zijn. Dus werden mensen verkeerd voorgelicht. En dat is onderzocht door de monitor, dat is ook een aflevering van. Dus daar ligt een grote verantwoordelijkheid voor instellingen, ook voor de VSNU, maar ook zeker voor studenten. Ik denk dat dit een gedeelde verantwoordelijkheid is om hier scherp op te blijven, om deze data zo strak mogelijk te hebben. Dus dat is wel een puntje van aandacht die hierbij speelt. Maar het advies blijft om, geef die studiecijfers echt op iedere opleiding pagina weer. Dan studeren met een functiebeperking. Daar heb ik al heel even kort over gehad. Het is heel belangrijk om mensen die met een functiebeperking gaan studeren, die zijn toch op sommige opzichten gewoon wel echt in het nadeel, om die wel een warm welkom te geven aan de instelling. Ik denk dat we het met z'n allen met elkaar eens zijn, dat die mensen ook een goede en even grote kans verdienen. Dus wij vinden het heel belangrijk dat iedere opleidingspagina's informatie biedt over begeleiding en diensten voor iemand met een studiebeperking, functiebeperking. En puur alleen op de algemene pagina, wat veel voorkomt, is daarin misschien niet voldoende. Omdat mensen komen direct op een opleidingspagina, dat enerzijds. En anderzijds kan het per opleiding ook nog eens anders gaan. Of is er een ander contactpersoon, of zijn de regels weer net wat anders. En dat is wel echt belangrijk om weer te geven voor dat gevoel van warm welkom. Ik denk dat ook heel veel mensen hier, heel veel instellingen hier ook baat bij hebben. Want uit de beleidsmaatregelenmonitor is ook gebleken dat de instroom van studenten met een functiebeperking dit jaar 5% is gedaald. Wat wel echt een zorg is. Wat natuurlijk wel kan, is om daar puur ook de contactgegevens van, wie is de contactpersoon voor deze opleiding voor mensen met een functiebeperking.
Nee, ik snap ook dat je niet alles daarin kan zetten, want dan wordt het natuurlijk heel omslachtig. Maar denk daar eens over na, van hoe kunnen we hun zo duidelijk mogelijk informeren op de opleidingspagina? Ja, een van de indicatoren die we dit jaar hebben toegevoegd is de studiekeuzeactiviteiten. In de wet hoger onderwijs en wetenschappelijk onderzoek, de WHW, die is een paar jaar geleden gewijzigd, waardoor nu het een recht is geworden voor studenten op een studiekeuzeactiviteit. In de wet staat dus dat studenten recht hebben daarop. Ook dat de instelling de deelname aan de studiekeuzeactiviteit kan verplichten. En dat de uitkomst van bijvoorbeeld het advies wat uit de studiekeuzeactiviteit volgt, is niet bindend. Dus ook als je een negatief advies krijgt, mag je alsnog die studie doen. Dat is als je je aanmeldt voor 1 mei, wat de nieuwe deadline is geworden, en niet meer 1 september. Als je je aanmeldt na 1 mei, dan heb je niet per se recht op een studiekeuzeactiviteit. De instelling kan dan kan alsnog activiteit verplichten, maar kan ook zeggen van, nou, dit doen we niet meer, sorry. En ook staat de instelling dan in zijn recht om het advies wel als bindend te beschouwen. Dus studenten die zich na 1 mei aanmelden en die de instelling niet geschikt acht, mogen worden afgewezen voor de opleiding. Dat is een beetje achtergrond wat er nu in de wet staat over studiekeuzeactiviteiten. En wat wij heel belangrijk vinden is dat het niet een verplichting is voor de instelling, maar dat het echt moet worden gezien als een recht voor de student. Als student heb je er recht op om goed voorgelicht te worden, zodat je een goede keuze kan maken. Niet alleen de student heeft daar baat bij, maar ook de instelling natuurlijk. Dus dat willen we graag benadrukken. De WHW is een kaderwet, dus dat betekent dat instellingen vrij zijn om in te vullen naar hun eigen wensen. Uit onderzoek blijkt dat de meest gebruikte vorm van een studiekeuzecheck is een online vragenlijst. En uit de monitor beleidsmaatregelen van 2015 blijkt dat studenten daar niet zo tevreden over zijn. Ze hebben niet het gevoel dat ze daar echt iets aan hebben, dat het nou echt iets toevoegt en hun helpt in het maken van een keuze. Dus wij pleiten er ook voor om goed onderzoek te doen naar welke vormen van studiekeuzeactiviteiten wel goed werken. En een van de, waar we wel positieve verhalen over horen, is bijvoorbeeld over Utrecht en Amsterdam, die aan matchingsactiviteiten doen, waarbij studenten echt een week lang op de universiteit rondlopen en een soort van proef studeren en dan een toets maken. En de Universiteit van Amsterdam is dit. Ja, sorry. En dat bevalt goed, want dan krijg je echt een beeld van wat ga ik volgend jaar doen. En dan word je ook verteld van, maar je moet misschien ook statistiek doen en saaie dingen. Dan kun je echt even goed bedenken van, past dit bij mij en is dit wat ik ervan had verwacht? En daar zijn positieve verhalen voor positiever dan over slechts een online vragenlijst. Alright. Dit was dus een van die indicatoren die dit jaar is toegevoegd. Eigenlijk de echte toevoeging van dit jaar. En ook deze bestond weer uit een aantal sub-indicatoren waar we op per opleidingspagina hebben gekeken. Van wordt dit geframed of genoemd zoals het wenselijk is voor studenten. En daar zijn deze 6 sub-indicatoren uitgehaald. Allereerst natuurlijk de basisinformatie. Is de studiekeuze checker? Wat is het? Hoe werkt het? Die basisinformatie. Dat wordt best redelijk opgescoord. 50% van de onderzochte pagina's hebben dit in voldoende mate weergegeven. Het tweede is eigenlijk wat Lina al kort zei, is dat het is een recht voor de studenten. Oh, sorry. Ja. Die pagina's hebben jullie die pagina's onderzocht? Of is dat een hele grote groep studenten? Of? Het is een onderzoek vanuit de Landelijke Studentenvakbond. Dus vanuit de Landelijke Studentenvakbond zijn die opleidingspagina's bekeken en onderzocht. Maar is dat dan gewoon een groep van 5 mensen die die pagina's af zijn gegaan? Of is er een heel breed panel? Of zijn degenen die daarnaar gekeken hebben? Degene die pagina's af... Ja, misschien wil jij ook reageren, maar... Dat waren volgens mij 20 of 25 studenten met wie dus gewoon een soort focusgroepen georganiseerd om te kijken welke indicatoren moeten we meenemen. En het afgaan van deze indicatoren gebeurt tot 3 mensen. Eentje is een soort van de hoofdonderzoeker, die doet het in principe. En de 2 anderen lopen het na of ze foutheden zien.
En op die manier is het gebaseerd. En in de afgelopen 5 jaar zijn wel een aantal indicatoren bijgeschaafd. En dat hebben we weer voorgelegd aan bijvoorbeeld onder andere het LACS, Landelijk Actiecomité Scholieren. Om met hun eens te vragen, oké, klopt het nog steeds wat we hier aan het doen zijn? Klopt het nog steeds met jullie beeld, met wat jullie willen? En zij hebben dus ook 3 jaar geleden geadviseerd om over te gaan op de websites bijvoorbeeld. En niet meer met alleen naar brochures te kijken, omdat dat niet meer per se de eerste indicatie is die wij doen. Zo die manier. Is dat een duidelijk antwoord? Dat er gebeurt dus, nou ja, onderzoeken, een medewerker van de LSP, wij zijn niet afgestudeerde onderzoekers, maar, en dan 3 mensen, zeg maar. 1, iemand die deze portefeuille heeft vanuit medewerkers, en de 2 mensen die bij ons op het onderzoeksbureau werken, die doen de controle ook op die manier. En die doen ook de statistiek, dus die doen ook de uitkomsten. Alright, dan ga ik verder. Even op wijzen dat we eigenlijk al op de tijd zitten, maar wat mij betreft kunnen we nog wel 5 minuutjes langer doorgaan, omdat we zo lunch hebben, maar dan weten jullie dat. Ja, goed dat je het even aangeeft. Dan gaan wij we zijn even, we bijna klaar. Ja, we gaan richting het einde. Dan gaan we even versnelling hoger. Ja. Nou, wat ik zei, het recht dus. Het is een recht voor studenten, meer dan dat het iets kan bieden voor een instelling. Het is echt een recht voor studenten om die studiekeuzecheck te krijgen. En we zouden sterk adviseren om het ook op die manier te framen richting studenten. De verplichtingen omtrent de studiekeuzecheck scoort 55%. Dus wat daaronder valt zijn, hoe ziet de studiekeuzecheck er precies uit? Is het verplicht of niet? De inhoud, wat wordt er van verwacht? Hoe ziet het eruit? Is het een online vragenlijst of is het, bijvoorbeeld zoals in Amsterdam, is het een week meelopen? Dat soort informatie. De planning, wat zijn de deadlines? Wanneer moet ik stukken aanleveren? Wanneer is het bindend? Wanneer is het niet bindend? En de uitkomst. Hoe ontvang ik de uitkomst? En wanneer, wanneer valt meer onder planning, maar hoe ontvang ik de uitkomst? En wat is de uitkomst? Is het bindend of niet? En krijg ik een mail? Krijg ik een telefoontje? Kom ik op gesprek? Dat soort zaken. Zet dat ook gewoon direct op de website, zodat studenten weten wat ze kunnen verwachten bij een bepaalde opleiding. Nog even een korte samenvatting, denk ik, van alle aanbevelingen. Dus communiceer per opleidingspagina helder over het recht op studiekeuzeactiviteiten bij een aanmelding voor 1 mei. En ook over het verval van dit recht op die studiekeuzeactiviteiten bij aanmelding na 1 mei. En dus ook of het een vrijwillig of een verplicht karakter heeft, weer uitgesplitst na aanmeldingsmoment van 1 mei. En dus wederom de uitkomst ervan. Wat is de uitkomst? Is het bindend of niet bindend? Wederom weer afhankelijk van 1 mei. Ja. Dit moet dus allemaal op de website staan, deze informatie. En dan is een algemene pagina ook weer niet voldoende, omdat dit kan verschillen per opleiding, per faculteit. Dus het is goed als studenten dit per opleiding kunnen vergelijken met elkaar. Wat kan ik verwachten van een bepaalde opleiding? En er zijn heel veel opleidingspagina's die open dagen, meeloopdagen presenteren als studiekeuzeactiviteiten. Met mogelijke consequenties dat studenten het ook zo gaan zien. Met de angst dat het ook bindend kan zijn. Hè? Van, kan ik wel alle vragen stellen? Misschien word ik wel dom gezien en kan ik dan niet meer aan deze opleiding beginnen. Dus maak een duidelijk onderscheid in wat zijn nou echt studiekeuzeactiviteiten voor die studiekeuzecheck. En wat zijn gewoon meer de traditionele studiekeuzeactiviteiten. Om maar even zo te noemen. En ze moeten soms een extra maatwerkdimensie hebben met persoonlijke begeleiding. Daar hebben studenten het meeste baat bij. Kunnen ze de beste studiekeuze uiteindelijk maken. Dit had ik net ook. Ja, dus nee, dit zijn, even kijken, dit hebben we net behandeld. Ja, even kijken. Ik zie hier even niet nieuwe aanbevelingen. Dus ik denk dat we gelijk door kunnen. Misschien lukt het wel. Zo. Ja. Dit is de verhalen van jou net eigenlijk al. Ja. Dit is waar we mee willen afsluiten met 2 voorbeelden van opleidingspagina's waar de voorlichting wel heel goed naar voren komt. Die goed scoren op alle indicatoren. Die kunnen jullie wellicht bekijken als voorbeeld van wat vinden wij als LSVB nou echt goede voorlichting. Dat is toevallig de opleidingspagina van mijn eigen bachelor, wijsbegeerte aan de Universiteit van Amsterdam. Dat is misschien ook waarom ik destijds toch overtuigd ben om het te gaan doen. En de algemene pagina van de studiekeuzeactiviteiten van de Hogeschool van Amsterdam is ook heel duidelijk. En dat je dat leest en dat je gewoon weet waar je aan toe bent. Hier vooral wel mooi aan was, is dat er ook specifieke informatie over de studiekeuzeactiviteiten voor de studenten met een functiebeperking goed te vinden was. Dus daar zijn we heel blij mee en dat wilde ik nog even benoemen.
Alright. Zijn er dan nu nog vragen? Zijn er nog? Oeh. Zijn er nog vragen? Ik zie hier twee handen. Niet te hard praten. Nee, is goed. Ik mis een indicator over de toelatingseisen. Het klinkt natuurlijk niet vriendelijk en richting aankomende studenten, maar het is wel belangrijke informatie voordat je met een opleiding begint. Is die wel meegenomen in het onderzoek? Ja, ik probeer hem terug te pakken, maar ik denk dat de batterij van mijn... Nee. Nou, ik denk, maar dan moet Josephine misschien even corrigeren als dat niet klopt. Als er toelatingseisen zijn, dan gelden er weer andere regels over de studiekeuzecheck. En als het gewoon toegankelijke bachelors zijn zonder toelatingseisen, dan heb je recht op zo'n check. Maar als je bijvoorbeeld meedoet aan de decentrale selectie van iets, dan heb je volgens mij niet recht op zo'n check. Dus vandaar dat het... Dat klopt, maar bij bijvoorbeeld een PABO zijn er extra toetsen voor bijvoorbeeld mbo'ers of mensen die die vakken missen in een pakket. Josephine, ja. Over Sorry, ik ben net klaar. Over de toelatingseisen. Ja. Dat ook. Ja. Was nog één hand daar? Ja. Nee, sorry. Ja, ik moet zeggen, ik ben een beetje teleurgesteld. Het onderwerp gaat over goede voorlichting en hoe kun je dat doen. Dit zijn checklijsten van, nou, heb ik dingen op mijn website staan? Dan denk ik, nou, oké. Maar... Zorgen we hier nou ook echt mee dat studenten de juiste keuze maken? Jij komt 28 augustus ineens tot een keer en denkt van ik ga iets anders doen. Jij gaat alleen maar op een website kijken. Daar hadden we het nog niet mee. We moeten zorgen dat die voorlichting goed is en dat die student daar eigenlijk ook een rol in heeft. Door er zelf naar op zoek te gaan. Is de LSPB van plan om daar nog met een onderzoek mee te komen en daar ook goede suggesties voor te gaan geven? Ik weet niet of het op de onderzoeksprogramma agenda staat, maar ik denk dat het wel heel belangrijk is dat het is inderdaad een wisselwerking. Dat zullen we ook nooit ontkennen. Dus dit is ook geen zins een limitatief iets van, nou, als dit goed is, dan zijn we er. En daarin, wat ik ook al eerder aangaf, daar ligt zeker een verantwoordelijkheid voor de student. Maar het baat is aan beide kanten minstens zo groot, denk ik. Dus ik zou ook, naast dat we studenten inderdaad moeten oproepen om die verantwoordelijkheid te nemen, en ga ook die paden bewandelen. En dingen zoals studiekeuze 1, 2, 3, dingen zoals studie en cijfers, hebben daar echt een bijdrage geleverd. Studie en cijfers, waar ik het straks over had, is echt exponentieel gegroeid in gebruik afgelopen jaar. Dus het gaat de goede kant op, het gaat beter, het gaat echt beter. En daar zie je gewoon in dat studenten ook wel aan de weg sleutelen. En nou ja, studiecijfers was ook een van de ideeën van de LSB een aantal jaar geleden. De studiebijsluiter, zoals het destijds nog heet. Maar dat wil niet zeggen dat er aan de voorlichtingskant misschien op instellingen niks hoeft te veranderen. Dus ik denk dat aan beide fronten gewerkt moet worden. En dat gebeurt ook. Dus ik snap uw vraag. En ik denk alleen niet dat het een het ander moet uitsluiten. Nee, en ik denk ook dat zo'n... geval wat ik ben, dat nu veel minder makkelijk voor kan komen vanwege ook de wetswijziging waarin de studiekeuzeactiviteit een recht is geworden en het aangeboden moet worden door instellingen. Want op dat moment zou ik er wel, als ik me had ingeschreven, had ik moeten, nou dan was ik sowieso te laat geweest, had ik afgewezen kunnen worden. Nou, als je daar bewust van bent, dan ga je al eerder daarover nadenken en had ik mee kunnen doen aan UvA matching, dan was ik er misschien wel meteen achter gekomen van, oh, dit is veel te theoretisch voor mij. Ik ben misschien geschikt daarvoor een meer praktijkgerichte opleiding. 2009, dat is wel een verschil. Ja. Het is wel een tijdje geleden. Ik geloof dat we moeten afronden, helaas. Ja. Hartstikke bedankt voor jullie toelichting en we gaan lekker lunchen. Oké. Okay.